is er. Oh, Flop, Charlie is er. Oh ja? Oh, ik zie dat je al wat speelgoed hebt klaargelegd. Ja, dit en dit en mijn auto's. Hallo. Tot strakjes. Doei, doei. Hoi, Charlie. Kom op, Charlie. We gaan met mijn auto spelen. Zullen we Charlie niet eerst even uit zijn buggy halen, Billy? Oké. Kijk, Charlie. We gaan spelen met mijn auto's. En ook met mijn dierenpuzzel. En dan ga ik voorlezen uit Hoppity Woosh en de eenzame slakrop. Jij mag deze, Charlie. Brom! Brom! Charlie, dat is geen auto, gekkie. Oeps. Oeps. Oh, oh. Sta maar op, Charlie. Dit hoort hier ook helemaal niet te staan. Kom op, Charlie. Speel met de auto's. Brom! Oh, Charlie. Oh, denk je dat Charlie misschien iets anders wil spelen? Ja. Kom op, Charlie. We gaan mijn dierenpuzzel doen. Deze. En deze. Ik heb het moeilijke deel gedaan. En nu mag jij de dieren neerleggen. In de gaten. Kijk. Koetje Boe. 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 Die moet hier. Zie je? En nu jij, Charlie. Charlie. Charlie is aan het klappen. Je moet de stukken in de gaten leggen. Kijk, schaap. Die moet hier. Ik doe het wel voor. Charlie, dat is niet hoe het moet. Het is helemaal niet erg, Bing. Ik pak hem wel even. Ik ga voorlezen. Waar is hij gebleven? Ah, daar ben je. Hoppity Woosh. En de eenzame slaakrop. Nee, niet op kouwen, Charlie. Je moet luisteren. Ik ga een verhaaltje voorlezen. Kijk, Hoppity Woosh ligt in zijn hangmat. Nee, Charlie. Hoppity Woosh ligt in zijn hangmat heel diep te slapen. Dan hoort hij gehuil. Kijk, Charlie, dat is Hoppity. Daar. Het was de slaakrop die huilde. Hij was zo eenzaam. Charlie, het boekje is nog helemaal niet uit. Haha, heb eens. Zo. Kom op, Charlie. Hier. Oh, voorzichtig. Charlie is iets te zwaar voor jou om te dragen. En hij vindt het niet zo leuk. Maar Flop, Charlie wil niet spelen. Ik had alles klaargelegd. Ja, dat klopt. En hij wil helemaal nergens mee spelen. Charlie is ook nog maar een baby. Maar ik had mijn allerleukste speelgoed gepakt. Ik weet het. We vinden vast iets dat hij wel leuk vindt om te doen. Even kijken. Hop. Wat ga je doen, Flop? Ik ga doen alsof ik Charlie ben. Waarom? Nou, om erachter te komen waar Charlie graag mee wil spelen. Oké. Ik ben ook een baby. Charlie. Waar gaat hij heen? We gaan hem volgen. Oké. Ik ben een baby. We zijn baby's, Flop. Baby. Charlie. Waar ga je heen, Charlie? Oh. Hij wil de steelpan. Je hebt gelijk. Kom maar hier, Charlie.
Kijk eens, Charlie. Hiermee kan je erop slaan. Hij vindt het leuk. Inderdaad. Kom op, Charlie. Ik ben blij voor je, Bing. En ik ben ook blij voor jou, Charlie. Kom op, Flop. Charlie. Ik had mijn allerleukste speelgoed klaargelegd. Want Charlie kwam bij me spelen. Ik had mijn puzzel en mijn auto's en mijn Hopty Woosh en de eenzame slaakropboek. Maar Charlie wilde helemaal nergens mee spelen. Dus ik en Flop deden alsof we baby's waren. Charlie, Charlie, Charlie. En we volgden Charlie en ontdekten zo waar hij mee wilde spelen. Een luidruchtige stilpan. En weet je, het was een leuk spel. Spelen met Charlie. Het is een bing-ding. Kom op, Charlie. Oh, nee toch? Straks val je eraf. Ja, we zijn heel bang. Geen paniek, we komen jullie redden. Wow. Oh, dank je, Hippo-vee. Je bent een superheld. Dank je, Bijtosaurus. Het is zo hoog op deze grote hoge berg. Volgens mij is dat... Coco. Hallo, Coco. Anna. Sorry dat we te laat zijn. Hier zijn ze. We zijn te laat omdat Charlie een vieze luier had. Dag, Molly. Oh, een show. Hippo-vee gaat eindelijk landen. Oh, mag ik meedoen? Mijn regenboogveeënmuisjes kunnen heel goed vliegen. Oké, jij gaat zitten op je bibsie, Coco. En je bent aan de beurt als deze spannende show voorbij is. Oh, Anna. Vanaf hier kun je alles goed zien, Coco. Dank je, Bijnosaurus. En dank je, Hippo-vee. Oh, de regenboogveeënmuisjes willen ook kijken. Sst, go, go. Jij zit daar, Violet. Zo zien Bullabaloo en Hoppity niks, Coco. Dan zet ik Bullabaloo hier. Niemand luistert. Misschien horen ze ons niet. Je moet luid zijn als je een show geeft. Oh, oké. Mondjes dicht. Hou je goed vast allemaal. Daar gaan we. Ook vliegen. Sst. Coco, we vliegen iedereen naar een veilige, ongevaarlijke plek. Bing. Kom mee, Hippo-vee. Ja, ik kom. Bijtosaurus. Is het afgelopen? Nou, dat weet ik niet. Nog niet, Coco. Je bent de allerbeste superheld ter wereld, Bijtosaurus. Ja. Bedankt dat je me hebt gered, Hippo-vee. Heel graag gedaan, dappere dorpsbewoners. Dank je. Ze waren niet zo dapper. Oh, mag ik dan nu een show doen? De show is nog niet afgelopen. Oh. Nee toch, Sula? Echt niet? Wat komt er dan nog, Bing? Meer bijten! Is het niet al tijd voor een nieuwe show, Bing? Ja! Wil je een nieuwe show doen met mij? Maar onze show is nog niet klaar. Oh, oké. Nou, jullie kunnen het ook samen doen. Oh. Wij Bijtosaurus moet de hele wereld redden. Ja! Hup, Bijtosaurus! Hoera! Oh, zachtjes. Oh, niet zo hard, Bing. Ja, straks wordt Charlie wakker. Jij zei dat je lui moet zijn als je een show doet. Maar we kunnen je goed horen, Bing. Ja. Oh nee, ik zit vast in een boom. Ik red je wel. Nee, ik wil dat Amber ons gaat redden. Oh nee. Bijtosaurus hoort altijd iedereen te redden. Maar hij is te luid en te bijterig. Hij is een dinosaurus. Hij hoort luid te zijn. En bijt terug. Bijt ze, Bijtosaurus! Stop ermee! Oh, wat een kabaal. Wat is er allemaal? Nou, om eerlijk te zijn, is Bijtosaurus eigenlijk een beetje te luid, Bing. Ja toch, Sula? Ja, Bing. Oh. Mijn oren doen pijn. Maar Bijtosaurus hoort in de show.
Oh, nee. Oh, ik keek heel erg uit naar nog een show, Bing. Ik wil graag naar huis, Flop. Oh, maar Bijtosaurus leek eigenlijk wel plezier te hebben. Bijtosaurus is nu verdrietig. Oh, hij ziet er inderdaad verdrietig uit. Toch, Sula? Ja. Maar we kunnen een nieuwe show doen, Bing. Met Bijtosaurus. Als hij wat minder luid is. Bijtosaurus wil heel graag in de show, Sula. En het spijt hem heel erg dat hij je oren pijn deed. Dat geeft niks, Bijto. Ik heb nu tandpijn van al dat bijten. Oh, arme Bijto. En ik heb keelpijn. Van al dat grommen. Dat is perfect, Bing. Nou, ik ben dokter Hippovee. En ik heb een speciaal medicijn voor tandpijn. Oh, ja! Woesh. Maak zijn keel beter, Amber. En maak zijn stem weer mooi. Oh. Woesh. Dank je. Ik voel me nu al veel beter. En je stem is weer prachtig. Kom mee, Bijtosaurus. En Hippovee en de regenboogvee-muisjes. Ja. We gaan de hele wereld redden! Wow. Goed idee! Einde! Het is afgelopen! Goed gedaan! Ja, afgelopen! Ja! Einde! Ja! Ja! Hoi! Sula en ik deden een hele goede superheldenshow met Bijtosaurus en Hippovee. Maar Coco maakte lawaai, dus ik moest luid zijn. Maar Bijtosaurus gromde te luid en dat vond Sula erg vervelend, omdat het pijn deed aan haar oren. En toen wilde Coco geen show doen met Bijtosaurus. En ik wilde graag naar huis toe. Maar toen bedacht Sula een verhaal om Bijtosaurus te helpen. Als iemand wil meedoen met je show, dan moet je soms het verhaal veranderen, zodat iedereen kan meedoen. Poppenkastshow geven. Het is een Bing-ding. We gaan de hele wereld redden! Zal ik je helpen, Bing? Ja, graag, Flop. Waar moet hij heen? Hier. Op mijn huis. Kom maar binnen. Gezellig. Oh, dat zijn Sula, Coco en Charlie. Oh, ik ga me verstoppen. Ben je er klaar voor? Ja. Hallo, Flop. Hi, Coco. Hallo, Sula. Hallo, Charlie. Wat ben je wiebelig? Hij wil heel graag uit zijn buggy. Waar is Bing? Bing, waar ben je? Boe! Ik ben hier, in mijn huis. Oh, mag ik binnenkomen? Oh, dit is net het grote boze wolfspel. Dat vind ik leuk. Oh, dat spel ken ik. Kleine Bing, mag ik erin? Nee, grote boze wolf, je mag er niet in. Dan zal ik hoesten en broesten en ik blaas je huis omver. Dat kan niet. Dit huis is van steen. En het is super, super sterk. Oh, we gaan grote boze wolf spelen. Dat is een heel goed idee, Sula. Oh, mag ik dan een grote boze wolf zijn? Oké, Sula, jij woont in het huisje van stro. Kom maar, okay. En ik woon in het huisje van hout. En ik ben de grote boze wolf. Je moet veel enger zijn dan dat, Bing. Nou, dat lijkt me eng genoeg. Charlie wil ook meespelen. Wie kan hij zijn? Charlie kan daar in het stenen huisje zitten. Ja. Oh, ik heb een idee. Dit is de wolvenstaart. Oh ja. Inderdaad, Bing. Kom, ik help je wel.
Sula, je moet je huisje van stro bouwen. Oh ja! Sula, is dit een goed huisje van stro? Ja, dank je, Flop. Kleine Sula, kleine Sula, laat maar in. Nee, grote boze wolf, je mag er niet in. Dan hoest ik en proest ik en dan blaas ik je huis omver. De grote boze wolf gaat me pakken. Ik ga je pakken, Sula. Help me. Snel, kleine Sula, kom in mijn huisje van hout. Help me, kleine Coco. Help me. Kleine Coco, kleine Sula, laat mij erin. Nee. Grote boze wolf, je mag er niet in. Je mag er niet in. Dan hoest ik en proest ik. En dan blaas ik je huis omver. De grote boze wolf zit achter ons aan. Help, de grote boze wolf gaat ons pakken. Oh, nu zijn wij aan de beurt. Kom, snel het stenen huisje in. Snel, kleine Sula. Oké, kleine Coco. Kleine Charlie, kleine Coco, laat maar in. Nee, grote boze wolf, je mag er niet in. Dan hoest ik en proest ik en dan blaas ik je huis omver. Ping, dit is het steenhuis, weet je nog? De wolf kan dit huis helemaal niet in. Maar ik wil erin. Nee, grote boze wolf, je mag er niet in. Oh. Maar ik heb dat huis gemaakt. Bing, dat is het spel. Mag ik er alsjeblieft in? Nee, grote boze wolf, je mag er nog steeds niet in. Oh, maar het is mijn huis. Bing! Ik wil niet meer meespelen. Oh. Waarom niet, Bing? Ik wil de grote boze wolf niet meer zijn. Ik wil met iedereen in het huisje zitten. Oh, we speelden gewoon het spelletje. Nu kan niemand meer in het stenen huisje. Oh. Sorry, Sula. Sorry, Coco. Het was niet mijn bedoeling om het spel te verpesten. Geen zorgen, Bing. Het is niet erg. We bouwen je huis gewoon opnieuw. Okay. Ja, we spelen het nog een keer. En dit keer mag jij in het stenen huis, Bing. Ik denk dat Charlie de grote boze wolf wil zijn. Ja, dat klinkt wel als een wolfje. Hier. Nu ben jij een grote boze Charlie wolf. Je ziet er heel wolfachtig uit, Charlie. Doe een grom, Charlie. Zoals dit. Raar. Kijk uit, de wolf komt eraan. De wolf komt eraan. Help! Help! Charlie komt eraan. Hoi, we speelden de grote boze wolf. Ik blies het huis van stro om en ik blies het huis van hout om. Maar toen kon ik niet in het huis van steen, omdat ik de grote boze wolf was. Raar. Maar ik had het huis gemaakt. En ik wilde niet in mijn eentje buiten blijven staan. Dus ik werd boos en maakte het huis kapot. En dat verpestte het spel voor iedereen. Als je het spel wilt veranderen, vraag het dan. Want misschien wil iemand anders wel een keer de grote boze wolf zijn. Een huis bouwen. Het is een ding-ding. En je mag er niet in. Is hij nu klaar, Flop? De fruitsalade weg. Wat gaan we nu doen? Oh, de taart. We hebben een taartfeestje. En wat hebben we daarvoor nodig, Ping? Het knijpflesje. Ah, ja. Oh. Wat een yummy lekkere slagroom. Deze is voor Sula. Eén voor Pando. Eén voor mij. Aha. En wie komen er nog meer, Flop? Coco en Charlie. Oh, ja. Een grote voor Coco. En een eenie-meenie voor Charlie. Want hij is een baby.
Inderdaad. Flop, Amma en Badget. Oh, hier, Bing. Doe er ook maar wat fruit op. Mmm, yummy. Oh, Sula is dol op framboos. Eén framboos voor Sula komt eraan. Hier, Flop. Aha. Wil jij de rest doen, Bing? Oh, ja. Een kiwi voor Pando. Aha. Oh, een druif voor Coco. banaantje voor Charlie. En voor lieve Bing? Oh, wortel. Hier. Oeh, wortel is mijn lievelings. Oeh. Inderdaad. Wat wil jij, Flop? Ik wil bosbessen. Oh. Hier, één voor mij, één voor Amma en ook nog één voor Padgett. Oh, het ziet er yummy lekker uit. Zullen we de taart nu op de taartstandaard zetten? Ja, ik help wel. Oké. Voorzichtig. Hou jij die kant vast, dan hou ik deze kant vast. Klaar? Ja. Komt-ie. En tillen. Oké. Het is ons gelukt, Flop. Ik ben blij voor je, Bing. Deze taart is een hele mooie traktatie. Oh. Bing, ik ben het. Oh, Sula, ik kom eraan. Ik heb een taart gemaakt. Hallo, Amma. Hallo, Flop. Hallo, Hi, Sula. Flop. Hallo, Sula. Bing. Ik ruik hier iets heel lekkers. Ja, het is een taart. Oeh. Heb ik gemaakt. Ik hou van taart. Nou, Sula heeft superveel zin in jouw taartfeestje. Ja. En weet je wat? Ik ook. Wat voor taart is het, Bing? Het is een verrassing. Ja. Mag ik hem zien? Ja, hij staat in de keuken. Maar, sst, tegen niemand zeggen. Oké, dan. En Pando en Badget, komen die ook nog langs? Oh ja. Oh. Kijk, Sula. Wow. Dit is mijn taart. Oh, hij ziet er yummy uit. Oh, ik zie kiwi, ja, en wortel en druif. En kijk, een framboos. Voor jou, Sula. Waar? Hier. Huh? Waar? Hier. Oh, nee! Oh, Bing. Oh, snel! Maak hem heel! Oké. Blok. Oh, nee. Ik denk niet dat het gaat werken, Bing. Oh, nee. Het is een rommeltje. Wat is dit voor een taarttoestand? Oh, nee. Oh, nee. Dat is een rare taart. Ja. Oh. Wat is er gebeurd, Bing? Ik wilde aan Sula haar framboos laten zien, Flop. Mm-hmm. Maar de taart gleed van de standaard. En toen was hij stuk. Iedereen komt zo meteen op mijn taartfeestje. Maar we kunnen geen taart eten die stuk is. Nee, dat kan niet. En wie zegt dat je dat niet kan eten? Wat hoort een taart te zijn, Bing? Yummy lekker. Ja. Yeah. Precies, yummy lekker. En hebben jullie hem al geproefd? Nee. Ik denk dat ik even een hapje ga proeven. Ja. Oh, het is yummy, Bing. En? Het is yummy lekker. Kijk, Sula. Ik heb je framboos gevonden. Oh, dank je, Bing. Het is nu rommeltaart. Rommeltaart voor iedereen. Oh ja! Ik leg de taart op de bordjes en jullie gaan die plakkerige handjes wassen. Oké. Ja. Oh, het gaat eraf. Het is plakkerig. Ah, daar zijn ze. Ah. Snel, Sula. De anderen zijn er. Oh, snel. Hallo, Coco. Hoi, Fleur. Hoi, Pando. Dag, hallo, Padgett. Oké. Banaantje voor Charlie. Kiwi voor Pando. Oh, en deze. Hallo, hallo. Oh, hallo, hallo. Hallo, Charlie. Ik heb een rommeltaart gemaakt. Oh, taart. Wow, rommeltaart. Cool. Dat vind ik lekker. Wie wil er een stukje rommeltaart? Oh, ik wil graag. Ik. Rommeltaart voor iedereen. Ja,
Flop hadden een taart gemaakt. En het was een verrassing voor iedereen. Sssst. Toen kwam Sula. En ik wilde haar framboos laten zien. Maar de taart viel om. En er was helemaal stuk en rommelig. En Nick zei dat niemand hem meer kon eten. Maar Alma proefde hem. En hij was nog steeds yummy lekker van binnen. Rommeltaart. Het is een ding-ding. En iedereen vond hem lekker. Ik heb mijn sap op. Ik ook. Hij is leeg. Jullie drie maken interessante fluitgeluiden met jullie pakjes sap. Budget kan fluiten zonder een pakje sap. Hoe doe je dat, Budget? Oh, eerst stuit je je lippen, zoals dit. Dan adem je diep in. En dan blaas je heel rustig. Probeer het nog eens. Tuit je lippen, adem in en blaas. Oh, het is moeilijk. Dat klopt, ja. Fluiten vergt veel oefening. Jij kan het, Flop. Jazeker, maar niet zo goed als Padgett. Zij heeft er echt talent voor. Wat is talent? Talent is iets speciaals dat jij kan. Padgett heeft talent voor fluiten. En Flop heeft talent voor de duimpiano. Heb ik ook een talent, Flop? Tuurlijk. Iedereen heeft een talent, Bing. Je moet hem alleen vinden. Ik heb er één. Ik heb een talent voor trompetblazen. Kijk. Oh, wauw. Ik ga het ook proberen. Ik ook. Ik denk niet dat wij het slurftalent hebben, Pando. Het is moeilijk als je geen slurf hebt. Ik heb ook een talent. Ik kan dit. Kijk. Pando. Ik ga het proberen. Ik ook. Boom. Beweeg je benen sneller. En draai rond. Sneller. Als een tolletje. Hoe ben jij zo goed geworden in rondtollen en geluidjes, Pando? Het is mijn talent. Ik wil ook een talent hebben. Jij hebt er ook een. Waar? Hoe weet ik nou wat mijn talent is? Blijf gewoon nieuwe dingen proberen. Dan vind je het vanzelf. Oh, ik weet het. Wat dacht je van dit? Ah, je hebt talent voor staan op één voet. Oh. Kijk eens naar mijn talent. Dat talent heb ik ook. En ik ook. Ja, hop, hop, hoe. Oh, oké, okay. Wacht eens even. Ik heb nog een talent. Oh, heel erg goed. Oké, jij hebt talent voor beentrommelen. Dat talent heb ik ook. Kijk. Ik ook. Biedeboem, biedeba, biedeboem, ba, ba, ba. Jullie hebben allemaal talent voor beentrommelen. Oh, Flop. Ik wil mijn eigen talent. Mm-hmm. Oh, ik weet het. Wat denk je hiervan? Oh, dus jij hebt talent voor lipblubbering. Iedereen heeft blijkbaar talent voor lip. Ja, maar wat is mijn talent? Oh, die vind je wel. Probeer nog maar eens iets. Oh, oeh. Oh, ik kan dit. Oké. Jij hebt dus talent voor rollen, rollenbollen. Rollen, rollenbollen. Kijk naar mij. Dat talent heb ik ook. Ik ook. Oké, ik heb een rollenbollen talent. Kijk. Oh, kijk uit, Bing. Oh, voorzichtig, Pando. Oh. Oeh, au.
Bing? Bing. Bing. Oh. Sorry, Bing. Ik rol de bollen op je oor. Oh, arme Bing. Oh, lieverd. Dat deed vast pijn, Bing. Pando stampte op me. Oh, maar dat ging per ongeluk. Ik wist niet dat je oren daar waren. Het is oké, Pando. Je deed het toch niet expres? Gaat het al beter, Bing? Beweeg je oren eens. Wat was dat geluid? Welk geluid? Dat plopgeluid. Wat? Dit? Ja, dat! Plop, plop! Ik ga het ook proberen. Mijn oren doen dat niet. Ik probeer het ook. Hoe doe je dat? Zo. Bing, dat is geweldig. Is dat mijn talent, Flop? Ja, je hebt je talent gevonden. Ik ben blij voor je, Bing. Ja! Hi. We waren op zoek naar ons talent. Maar ik kon het mijne steeds niet vinden. En ik probeerde heel veel dingen. Toen rollenbolde Pando op mijn oor. Oh, en dat deed pijn. Maar het was niet erg, want ik vond mijn talent. Mijn talent is dat ik mijn oren kan laten ploppen. Zoals dit. Iedereen heeft wel iets speciaals dat hij of zij goed kan. Je moet er gewoon naar blijven zoeken tot je het vindt. Talent, het is een bing-ding. Wat is jouw talent?